Goeiedag, dames en heren. Opnieuw van harte welkom op ons webkanaal dominicanen.tv. Wij zijn in een reeks met professor Benedict Lemmelijn, professor Oud-Testament van de Katholieke Universiteit van Leuven, faculteit Theologie en Religiewetenschappen. In onze eerste uitzending heb ik aan professor Lemmelijn gevraagd waarom exegese nu eigenlijk belangrijk is, een beetje naar de zin uiteindelijk van haar vak. Ze heeft daar heel goed op geantwoord, maar dat doet mij een volgende vraag stellen. De Bijbel bevat eigenlijk twee delen. Dat is het Oude Testament en het Nieuwe Testament, of Eerste Testament en Tweede Testament. Daar gaan we het vandaag over hebben. Opnieuw van harte welkom, professor Lemmelijn. U hoort het, ik zit met de vraag, Oud Testament, Nieuw Testament. Ik denk dat veel mensen die vraag hebben, is dat werkelijk nog nodig om al die oude teksten van het Oude Testament, wij zijn toch volgelingen van Jezus Christus, kunt je daar iets meer over zeggen? Het is eigenlijk opnieuw over de zin van uw vak. Hè? Wat is het, de verhouding van het Oude en het Nieuwe Testament en wat is het belang ook van de studie van het Oude Testament? Het is inderdaad een vraag die niet alleen de uwe is, maar eigenlijk een vraag die vanaf het begin van het christendom aan de orde is gekomen. Hebben christenen eigenlijk nog nood aan het Oude Testament? Wel, voor ik inga op de manieren waarop die twee tot elkaar in verhouding staan, is er één ding heel belangrijk om te beseffen. Met name als wij ons christenen noemen, verwijzen we naar Jezus, Jezus Christus natuurlijk. En als Jezus het in de evangelies over zijn Bijbel heeft, over de schrift, over Mozes en de profeten, zoals de uitdrukking dan klinkt, dan heeft hij het over wat wij vandaag het Oude Testament noemen. Met andere woorden, Jezus zelf, daarna ook de evangelisten, de eerste christenen, wanneer zij reflecteerden over de schrift en Jezus interpreteerden tegen de achtergrond van die schrift, dan gaat het over het Oude Testament. Er was nog geen Nieuw Testament. Met andere woorden, dat alleen al is heel belangrijk om te beseffen dat het gedachtegoed van Jezus, dat zijn leven zelf en de manier waarop zijn leven gepercipeerd is door de eerste christenen, tegen die achtergrond tot stand is gekomen. Met andere woorden, als we niets weten van het Oude Testament, begrijpen we ook niets van het Nieuwe Testament. Dat is om te beginnen al iets heel belangrijks. We hebben nood aan het kennen van de achtergrond van het Nieuwe Testament. Zelfs als je Mordecus zegt, alleen radicaal zegt als christen, ik heb alleen het Nieuwe nodig, dan nog, wat ik ga ontkennen zelfs, maar zelfs als je dat stelt, dan nog heb je het Oude nodig, alleen al om het Nieuwe te kunnen begrijpen. Ik geef één voorbeeldje voor we verder gaan. Als ik zeg, kent het verhaal van Jezus en de goede herder, de parabel die Jezus vertelt van de goede herder. Ja, natuurlijk zeggen veel mensen dan, ja, dat ken ik wel, ik ken het van het lied enzovoort. Maar als je het kan plaatsen tegen zijn Oude Testamentische achtergrond, bijvoorbeeld in Ezekiel, in de profeten, waar God als herder geplaatst wordt, dan zie je natuurlijk veel meer achtergrond, veel meer betekenis dan alleen Jezus' eigen verhaal. Dus daar zit voor zijn toehoorders toen de directe link, zoals ik vorige keer eigenlijk gezegd heb, hun achtergrond, hun leefwereld. Wel, hier is die concreet. Als zij de goede herder horen in Jezus' mond, hebben zij de directe link met de profetische verhalen, teksten die daarover gaan. Dus we hebben alleen al om te begrijpen dat oude nodig. Het is bovendien, in termen van interreligieuze dialoog, best wel belangrijk ook dat we die achtergrond kennen in ons omgaan met onze Joodse wortels. Of we dat nu graag horen of niet, maar we komen daaruit voort. We hebben daar heel veel mee gemeen, zoals ik al zei, in het denken van Jezus in de eerste plaats. Nu, die begintijd was dus onproblematisch naar het Oude Testament toe, maar we zien dat door de eeuwen heen, en daarom zeg ik, uw vraag is niet nieuw, dat steeds sterker die stem geklonken heeft van dat Oude Testament moeten we niet meer hebben. Bijvoorbeeld al met Marcion in de tweede eeuw. We hebben nu de term Marcionisme. Hij is verketterd om die stelling. Oud Testament hadden we niet nodig. Toen heeft men dus daar tegenin gegaan, maar het bleef steeds de kop opsteken. En we zien bijvoorbeeld ook, vooral sinds Peterson Bardus ook, dat
doorheen de geschiedenis het Oude Testament niet meer aan de kant is gezet, niet à la Marcion, maar wel vaak gereduceerd is tot bijvoorbeeld zijn messianistische teksten, messiaanse teksten, die dan op Jezus zouden doen. Dus dat is ook een strekking. We zien daar een kleine kentering in, of een belangrijke kentering eigenlijk, om te beginnen al in 1943 met Pius XII in de encycliek Divino Afflante Spiritu, waar dat toch een beetje genuanceerd is geworden, dat Oude Testament. Overigens, die encycliek is de officiële vrijgeleide geworden voor katholieken om aan kritische bijbelwetenschap te doen. Dat is nog niet zo lang geleden, hè, dat we die toelating gekregen hebben waar protestanten al wel langer bezig waren. Goed, in elk geval, dat was het begin. En in het spoor daarvan is natuurlijk Vaticanum II erg belangrijk geweest, waar men inderdaad is gaan benadrukken, nee, we moeten dat niet reduceren, we moeten dat niet aan de kant zetten. Het zijn onze wortels, we komen eruit voort, eigenlijk alles wat de eerste christenen ook dachten. En na Vaticanum II is er een volgende mijlpaal aan te duiden. In 1993 het document van de Pauselijke Bijbelcommissie, waarin alle methoden, interpretatiemethoden, heuristische methoden, naast elkaar gezet zijn en men gezegd heeft, inderdaad, we moeten die hele Bijbel op een wetenschappelijke, kritische manier bekijken, ook in het Oude Testament. Niettemin, dat was het begin, dat is de neergang geweest, dat is een beetje terugbetering, een verbetering geweest, maar niettemin moet ik er helaas aan toevoegen dat we doorheen de geschiedenis en tot op vandaag drie modellen kunnen onderkennen die telkens een beetje stiefmoederlijk, zal ik maar zeggen, met dat Oude Testament omgaan. En u zal ze direct herkennen als ik ze vertel. Het eerste model is wat men noemt het contrastmodel. En dat hoor je vaak in de volksmond van gelovigen die zeggen, het gaat dan om drie contrasten meestal. Een eerste zou zijn, het Oude Testament is een boek vol geweld. Het is een strenge rechter, het is een koning, maar het is niet het boek van de liefde en de blijde boodschap die het Nieuwe Testament zou zijn. Dat is een eerste. Een tweede contrast zou zijn, het Oude Testament is particulier, alleen voor het volk Israël, specifiek. Het Nieuwe Testament is universeel, voor alle mensen, alle volken. Het derde contrast zou zijn, het Oude Testament is een boek van wetten en normen en nog meer kleine regeltjes. Het Nieuwe Testament is het evangelie, de blijde boodschap van bevrijding. Nu, die drie contrasten kan je evidenter inderdaad vinden. Je kan, ik zeg het altijd bij de studenten ook, je kan uit het Oude Testament teksten vinden die inderdaad gewelddadig zijn, die inderdaad particulier zijn en die inderdaad wettig zijn. Maar je vindt diezelfde teksten ook in het Nieuwe Testament. En omgekeerd kan je in het Nieuwe Testament liefdevolle teksten vinden, universele teksten vinden, evangelieteksten vinden. Maar diezelfde tendens van teksten kan je ook in het Oude Testament vinden. Dus te zien wat je tegenover wat plaatst. Dus die contrasten, die twee soorten teksten zijn er, maar in allebei. Dus we moeten dat contrast wel degelijk nuanceren. Dat is een eerste zaak. Het is niet zo dat het ene alleen dat is en het andere alleen dat. Denk aan sommige teksten van Apocalypse, waar ook heel lelijke dingen worden gezegd. Men vindt zo'n tekst ook in het Nieuwe Testament. Een tweede model is het vervullingsmodel. En dat is eentje dat heel vaak aan de orde is, waarin men zegt, het Oude Testament wordt niet afgeschreven, dat niet, maar het komt maar tot betekenis door zijn vervulling in Jezus. Wat men dan doet, is bijvoorbeeld Jeremia 31, het zogenaamde troostboek. Jeremia, ik weet niet of u het zich voor de geest haalt, is nogal een depressieve profeet. Hè? We zeggen niet voor niks, jeremiëren, ze klagen. Hè? Maar daar, hoofdstuk 31, is een hoofdstuk dat tot het zogenaamde troostboekje behoort. Waar Jeremia wel positief is en troost heeft. En hij vertelt daarin, er komt een tijd dat er een nieuw verbond zal zijn en dat we niet meer aan elkaar over God moeten leren. Gods wezen, zijn wet, zijn wezen zal in het diepste van ons binnenste gekerfd staan en dan is er een nieuwe tijd. Nu, Jeremia, ik ga terug naar de vorige keer, in zijn eigen historisch-culturele context sprak voor zijn tijdgenoten die in ballingschap waren en hij stelt hen een troostend perspectief voor.
Doorheen de geschiedenis van zowel het christendom als het jodendom zijn die teksten ook op andere manieren geïnterpreteerd. En het christendom is gaan zeggen dat nieuwe verbond waarover Jeremia het heeft, komt tot vervulling in Jezus. De Joodse exegese zegt dan nee, want kijk, ook in het christendom is nog niet iedereen zomaar gegrift in zijn hart. Dus het jodendom zegt dat is iets voor de eindtijd, heeft een andere interpretatie. Twee interpretaties die uit die tekst voortkomen, die eigenlijk zijn eigen context had. Nu, dat is gebeurd met heel veel teksten, waar men eigenlijk oud-testamentische teksten gaat tot vervulling zien komen in het Nieuwe Testament. En waar men zelfs ook modellen heeft ontwikkeld, zoals bijvoorbeeld het concept van de sensus plenior. Dat is de vollere betekenis. Het is eigenlijk een compromismodel dat in de exegese ontstaan is voor 1943, waarin de exegese stilaan kritische resultaten kreeg en zag, ja nee, het zijn gegroeide teksten, die komen uit een bepaald, alles wat ik vorige keer verteld heb. Maar tegelijkertijd mocht het nog niet. En was het woord van God onaantastbaar. Wat die mensen van toen gedaan hebben, achter de sensus plenior, is eigenlijk een compromis en zegde van, ja, inderdaad, kijk, het zijn teksten uit die context, maar ze hebben een diepere betekenis die zelfs de auteur niet beseft heeft en die de Heilige Geest hun door hun woorden heeft ingegeven. En die diepere betekenis zien we pas door Jezus. Of het typologische denken, waarbij men dan zegt, bijvoorbeeld, Abraham is het antitypos en Jezus is het typos. Of bijvoorbeeld Jona in de walvis, 3 dagen in de duisternis, Jezus in het graf, 3 dagen terug verrezen. Typologisch denken. Dus al dat vervullingsdenken is eigenlijk typisch christelijk. Waarbij ik eigenlijk ook tegen studenten soms zeg, er is op zich niks mis mee om een eigen perspectief te hebben als christen. Om inderdaad in die Oud-Testamentische teksten misschien iets van Jezus te herkennen, op een andere manier te zien. Maar het moet in twee richtingen gaan. En dat wil zeggen, nee, ik druk me verkeerd uit, het gaat maar vanuit één richting. Je kan inderdaad vanuit het christendom zeggen, ah, maar kijk, in Jezus zie ik dat zo en zo te interpreteren. Maar je mag niet van de andere kant zeggen dat de Oud-Testamentische tekst alleen geschreven is om in Jezus tot vervulling te komen. Dus je mag van hier naar daar. Meestal stap ik voor de aula dan en ik zeg, kijk, ik kan van hier naar daar gaan en iets extra zien, maar ik kan niet daar gaan staan en zeggen dat dit alleen maar tot stand kwam voor dat. Dus dat is heel belangrijk om te beseffen. Want dan ontken je eigenlijk de waarde van het Oude Testament op zichzelf. En het derde model zit in dezelfde stroming, waar ik concludeer eigenlijk. Dat is het zogenaamde evolutiemodel, waar u ook hoort wat er aan de orde is. Waarbij men zegt, het Oude Testament is allemaal mooi en goed, maar het is beter, het Nieuwe Testament is beter, is meer ontwikkeld, is verder ontwikkeld, heeft meer diepgang. En ik zeg altijd tegen de studenten, als je wat op reis bent en iconografie een beetje goed bekijkt, dan zie je die modellen. Bijvoorbeeld in de kathedraal van Reims staat er een mevrouw met een mooi rechte kroon, een scepter recht in de hand en een kelk van het Nieuwe Verbond, dat is het Nieuwe Testament. Haar tegenfiguur ernaast heeft een scheef hangende kroon, een gebroken scepter en de 2 tafelen ondersteboven. Dat is het Oude Testament heeft afgedaan, het Nieuwe Testament triomfeert. Of het evolutiemodel, bijvoorbeeld heel concreet, zie je in Vézelay, op een van die kapitelen, zie je Mozes die een zak graan giet door een molen en aan de andere kant vangt Jezus het op als fijn meel. Dus het Nieuwe Testament is verfijnder, verder geëvolueerd dan het ruwe graan van het Oude Testament. Dus al die drie modellen laten eigenlijk zien, ondanks Vaticanum II, ondanks die zaak, dat we dat Oude Testament vaak toch een beetje inferieur beschouwen. En dat is eigenlijk problematisch, omdat het Oude Testament wel degelijk waarde op zichzelf heeft. Niet alleen in functie van de interreligieuze dialoog, zoals ik daar straks zei, maar ook in zijn eigen context heel belangrijk geweest is. Literatuur was waar mensen van leefden. En inderdaad, een extra dimensie, oké, maar niet zeggen dat het daar alleen voor bedoeld is. Dan kom ik tot een besluit, wat dan nog wel, hè, met dat Oude Testament vandaag? En dan zie ik toch wel verschillende elementen die het Oude Testament
zeer actueel maken, als ik het zo mag zeggen. Ten eerste, het Oude Testament is bij uitstek een boek van leven. Het gaat over het leven, dag in dag uit. Zonder franjes, er zitten daar mooie momenten en minder mooie momenten. Liefde, maar ook haat en jaloezie en intriges. Het gaat over ups en downs van elk mensenleven, zonder veel omwegen. Maar niet alleen is het boek van het leven van mensen, het is ook het boek van een zeer in het leven betrokken God. De God van het Oude Testament is niet iemand die aan de horloge ergens draait, maar is betrokken op zijn mensen en de mensen zijn betrokken op hun God. Het gaat in het Oude Testament ook nooit om God op zich of de mens op zich, maar altijd in hun relatie eigenlijk. Een tweede, een beetje corrigerend element misschien zelfs, naar wat weliswaar uitwassen geworden zijn uit het Nieuwe Testament, is inderdaad die nadruk op het hier nu-maals. Het Oude Testament heeft eigenlijk misschien een paar aanzetten, maar zeker nog geen ontwikkeld idee van een leven na de dood. Dus het heil en geluk gebeurt in het leven hier en nu. Dus we doen niet het goede voor het hiernamaals, zoals dat soms is geworden, om beloond te worden. In het Oude Testament gebeurt het goede in het hier en nu, om dit leven een stuk hemel te maken, zou ik kunnen zeggen. Verlossing en bevrijding is niet iets voor na de dood, is niet iets voor later, het is iets in onze geschiedenis. Dat is wat de profeten doen, enzovoort. En in die context zien we een derde element van dat Oude Testament, concrete wegwijzers, bemoediging in dat dagelijkse leven. Het afstemmen eigenlijk van het leven op God, in zijn goede en kwade dagen, in zijn leed en in zijn vreugde, in alle omstandigheden, wat tot wijsheid brengt. Vandaar ook, we gaan er een andere keer nog op komen, de wijsheidsliteratuur is een grote brok in het Oude Testament. En tot slot kan ik alleen maar zeggen, het gaat om existentiële, gegroeide literatuur. Het is over het leven, het is gegroeid in en door het leven van mensen die het veranderd hebben. En het is ook literatuur, iets wat we nog gaan bespreken misschien. Maar dat is heel belangrijk. En dus oud en nieuw tezamen. Ja, ik denk de manier waarop dat je daarover spreekt, dat veel mensen goesting zal toegeven om naar dat Oude Testament te grijpen. Bedankt. Dames en heren, de volgende keer gaan we daarmee verder. Bedankt voor uw aandacht en tot de volgende keer.